my foot, my gal down. Vangt het wat? Ja hoor, ik heb er al een stuk of 20, dus dat gaat wel goed. Hebben jullie geen last van die grote boten die er nu dan voorbij komen? Nou, die hebben heel veel stroming, maar het heeft ook wel... Als het nou niet wil bijten, dan kan je mooi daar naar kijken. Jullie hebben de hondjes ook mee als gezelschap. Zijn ze wat goed gezelschap? Die vindt het geweldig. Die zit ook naar mijn dobber te kijken en dan probeert ze mee te vissen. Als hij dan ondergaat en ik kijk even niet, dan wordt ze helemaal onrustig. Want dan denkt ze van, hé vrouwtje, pak die hengel eens even op, want die dobber is weg. Nee, ze gaan wel weer terug. Als ze willen eten, ga ik wel naar de viswinkel.